Vandaag verwelkomen wij mevrouw Janssen in ons programma Local Learning. Zij is de opleiding-directeur van Janssen Partners, de Hogeschool van Suriname. En zij zal ons hierover informeren. Mevrouw Janssen, hoe lang bestaat Janssen Partners? In 2001 hebben we Janssen Partners opgericht. Mijn man, mijn echtgenoot Antonie Janssen en ik, wij voeren de algemene leiding over Janssen Partners. Hoe is de Hogeschool van Suriname tot stand gekomen? Eigenlijk van onze eigen deskundigheid en passie hebben wij gedacht, wij hebben allemaal beide een achtergrond ICT en bedrijfskunde. En vanuit onze passie hebben we gedacht, nou dat gaan we dan in ieder geval in Suriname ook doen om bij te dragen aan de ontwikkeling van ons land. Zijn wij dus begonnen met een hogeschool. En hoe wordt de HVS bestuurd? Ik zei het al, dus mijn man en ik zijn een tweekoppige directie. Maar daarnaast worden we ook nog ondersteund door 2 adviesorganen. Dat zijn de examencommissie en de kwaliteitsbord. En we hebben ook nog 2 uitvoerende takken, onderwijs en facilitair. Nou, onderwijs, daar gebeurt het eigenlijk allemaal. Daar heb je de studieloopbaanbegeleider, daar heb je de kerndocenten en de opleidingsmanager. Die gaan dus, met hun gaan we dan samen het curriculum invullen, zodat de studenten daarna onder begeleiding van de docenten aan de slag kunnen gaan met het lesprogramma. Middels praktijkonderwijs, action learning. Op die manier wordt het onderwijs bij ons verzorgd. U had het daarnet over dat de school tot stand is gekomen in samenwerking met uw partner. Voor het zo'n initiatief om deze school op te richten? Ik denk dat als je een land zou willen ontwikkelen, dat onderwijs heel erg belangrijk is. En dat vonden wij, en vandaar dat we dus ook inderdaad met de school zijn begonnen. Ik zei het al, we hebben beide een achtergrond ICT en bedrijfskunde. We komen vanuit Nederland en je komt naar Suriname en je denk je van, wat wil je doen? Wat is jouw bijdrage? En op die manier, dus onderwijs aanbieden, willen wij dus een bijdrage leveren aan de ontwikkeling van ons land. Wat is het unicum van de HVS? Het unicum van ons is dat we kwaliteit onderwijs aanbieden. Hoe doe je dat? Dat is met samenwerkingen met partners in het buitenland, de hogescholen. Ik noem maar, Janssen is het exameninstituut voor informatica in Nederland. Je hebt ook Hogeschool Novi waarmee wij een samenwerking hebben. Denk aan het lesmateriaal dat wij vanuit het buitenland halen. We willen echt dat niveau onderwijs wat je ook zou genieten in het buitenland, dat willen wij ook aan onze studenten bieden. Als je kijkt naar onze leeromgeving, dan willen wij ook dat ze het gevoel hebben dat ze inderdaad op zo'n school zitten. Dat ze een werk- en leeromgeving hebben dat helemaal niet onderdoet aan een school in Nederland. Op die manier proberen wij dus in te spelen op de kwaliteit van het onderwijs. En ik zei het al, met een kwaliteitsbord. Dus daar wordt continu gelet. En ook met de anderen zal je straks spreken, de kerndocenten. Die ook vanuit hun zijde expertise, noem maar op, invulling geven aan ons curriculum. Zodat wij dus ook inderdaad bij de tijd zijn. En dat we heel gauw, als er veranderingen zijn, dat we dus dat gauw kunnen invoeren in ons curriculum. En dat we dus niet achterblijven. En dat we constant bijblijven, internationaal. We hebben daarnet in beeld gebracht dat jullie hadden een oud gebouw. Dit is het nieuwe gebouw. Ja. Waarom de keuze om uit te breiden? Ik zei het al, continue kwaliteitsverbetering. Daar gaat het eigenlijk om. Natuurlijk vonden onze studenten het lekker knus om daar te zitten. Daar heb je dus inderdaad kleine lokalen, noem maar op. Maar als je wil groeien en moet je dus ook daaraan denken. Nou, ik vind een leeromgeving, werkomgeving waarover ik het had in het buitenland, daar wil je aan tippen. Dat wil je gewoon aan je studenten aanbieden. Vandaar dat we ook de keuze hebben gemaakt om toch wel een nieuw gebouw voor ze op te zetten. Natuurlijk wil je groter worden, maar dat is step by step. Je moet niet te gek doen, zeg maar, dat je dan een hele grote school gaat opzetten. Maar dit is inderdaad voor deze periode is dat helemaal welkom voor onze studenten om in zo'n omgeving te studeren. En uit hoeveel lokalen bestaat dit gebouw? Als we om ons heen kijken, dan moeten we gewoon even tellen. En dan is het 1, 2, 3, 4 boven, sorry. En dan ook dan weer even groot aantal beneden. Wie is jullie doelgroep?
Onze doelgroep, je ziet een verschuiving. Voorheen waren het de werkenden. Toen wij pas in Suriname kwamen, dus in 2001, had je inderdaad veel werkenden die toen niet naar het buitenland konden gaan om ICT te studeren. Dan had je dus, die zijn gebleven en zij zijn vanuit de praktijk gegroeid in een vak, maar hadden ze dat diploma nog niet en dat wilden ze heel graag. Dus je zag in het begin dat we dus heel veel werkenden hadden, maar je ziet een verschuiving. Nu zie je een verschuiving, de studenten van de middelbare school, die willen dat ook. Die zijn ook geïnteresseerd in ICT, die willen ook niet direct weggaan. Want als je het hier, als je datzelfde onderwijs op internationaal niveau hier kan vinden, waarom zou je weggaan? Dus vandaar dat je ook een verschuiving ziet naar de jongeren toe. Studenten die pas van de middelbare school zijn geslaagd. En welke studenten worden geaccepteerd? Van welke middelbare schoolstudenten worden geaccepteerd? Alle middelbare scholen, VWO, MBO, HAVO, die worden inderdaad ingeschreven bij ons. Wat is het studieaanbod van de HVS? Studieaanbod, we hebben, ik zei het al, onze passies vanuit bedrijfskunde en ICT ontstaan. Dus sowieso heb je bedrijfskunde en ICT. En daarin heb je ook nog dat je inderdaad kan specialiseren. Dus denk niet alleen aan bedrijfskunde, maar denk bijvoorbeeld aan niet alleen aan algemeen management bedoeling, maar je hebt ook human resource management waarin je kunt verdiepen. Je kan denken aan financieel, economisch management, je kunt denken aan change management, HRM dacht ik, marketing. Dat is binnen bedrijfskunde, maar als je dus aan ICT denkt, kun je denken aan business en IT, mensen die echt de business willen bepalen en inrichten. Dan heb je de andere planning en design, je kunt denken aan development en testen. Studenten die van programming houden, maar bijvoorbeeld van die afdeling willen managen, daar leiden we ze ook op. Je hebt ook service en operation en support en enable mensen die meer van bijvoorbeeld beveiliging houden. Die worden ook wel opgeleid, maar wij denken wel een stapje hoger. We willen niet alleen de uitvoerders opleiden, maar ook de managers, de leiders die visie hebben en verandering teweeg kunnen brengen. Kunt u de verschillende studierichtingen even aan ons belichten? Dat is een mondvol. Dus je hebt bedrijfskunde. Als je bedrijfskunde studeert, dan studeer je af Bachelor Business Administration. Als je ICT doet, dan studeer je af Bachelor ICT. En jouw vraag is om het nog meer te belichten. Ik zei het al, bedrijfskunde is in general. Wat kun je in de business doen? Dus je kunt gaan werken als je bedrijfskunde hebt gestudeerd. Je krijgt vakken als HR, cross-cultural management, adviesvaardigheden. Noem maar op, zodanig breed in het bedrijf dat je overal inzetbaar bent. Maar wil je in de eindfase toch wel, ergens anders in verdiepen? We hebben dezelfde studie, dezelfde titel, daar niet van, maar toch wil een mens wil altijd iets anders doen. Anders zijn dan de anderen weer. Dan mag je, als je gedurende de opleiding hebt gezien van, hé, wacht eens even, ik ben helemaal weg van HR, dan mag je verder gaan verdiepen in HR. Dan zul jij met je begeleider en met je andere groep medestudenten nog meer over HR leren. Hetzelfde geldt voor change management. Als jij echt iemand bent die verandering wil brengen, dan zul je kiezen voor change management. Je hebt het gedurende de opleiding al gehad. Maar je gaat in het laatste jaar daar beter in verdiepen, nog meer in verdiepen. En zo hetzelfde geldt voor finance, hetzelfde geldt voor marketing. Als marketing jouw passie is, dan ga je in het 4e jaar nog meer verdiepen in marketing. Die vakken krijg je ook wel hoor. Vanaf het eerste jaar krijg je e-marketing. Je hebt organisaties in verandering in het eerste jaar. Je krijgt PAP in het eerste jaar, reflectie als je de HR-zijde wil opgaan. Nou, allemaal vakken die te maken hebben met bedrijfskunde algemeen. Hetzelfde geldt voor ICT. ICT zal je in het begin ook wel gewoon programming krijgen. Je zal IT-service management krijgen. Noem maar alle vakken breed in de opleiding. Wat te maken heeft met de levensfase van zo'n ICT-informatiesysteem, zeg maar. Het gaat eerst om het bedenken waar willen we naartoe, dat is beleid. En dan als je hebt bedacht wat zo'n bedrijf nodig heeft, dan moet je het nog kunnen gaan maken. Je moet nog eerst gaan analyseren, daarna maken, bouwen, testen, noem maar op en beheren. Al dat soort fasen lopen we ook wel door. En uiteindelijk kan een student inderdaad zeggen van wauw, ik hou van programming, dat is mijn passie en dat wil ik doen. Dan krijg je dan in het 4e jaar nog meer vakken die betrekking hebben op development en testing.
Hoe lang duren deze studies ongeveer? Het is een 4-jarige studie. Dus de studenten die afgestudeerd zijn van de middelbare school, voor hun is het een 4-jarige studie. Maar wij faciliteren ook mensen uit het bedrijfsleven, zoals ik al zei, die werkervaring hebben en nog hun diploma willen behalen. Dan gaan wij na met hun, wat hebben ze dus, dat noemen ze de EVC en EVK. Welke competenties heb je eerder verworven en welke kennis heb je eerder verworven. Op basis daarvan is het mogelijk om in het 2e leerjaar in te stromen. Soms is het zelfs mogelijk om in het 3e jaar, dat noemen we het kopprogramma, om in het 3e jaar in te stromen. Mensen die bijvoorbeeld al een HBO-studie hebben gedaan, in elk geval een studie hoger onderwijs, die maken vaak genoeg kans om in het 3e jaar te komen, omdat ze dan die vakken al hebben gehad, maar die specifieke vakken misschien nog niet. En dan krijg je een programma, een 3-jarig programma of nog een 2-jarig programma. Als we even naar het inschrijvingsgeld gaan, gezien de situatie in het land, hoe komen jullie de studenten tegemoet? De studenten zijn pas afgestudeerd van de middelbare school. Hoe komen jullie die tegemoet? Op verschillende manieren. De kosten zijn €1950. Ze mogen gewoon een SRD betalen. Het geld hoeven ze niet in 1 keer te betalen, maar ze kunnen in delen betalen. Boekengeld, dat mogen ze zelf zien hoe ze dat gaan invullen als ze zelfs hun boek uit het buitenland willen halen of online willen shoppen, noem maar op. Dat laat ook geheel aan hun over. Op die manier willen we toch een beetje inspelen op de kosten, zeg maar, dat we ze toch wel tegemoet komen en dus meegaan met de economische situatie van het land. U bent opleidingendirecteur. Wat zou je nog meer met de HVS willen bereiken? Wat zou ik nog meer willen bereiken met de HVS? Nou, dat is een goede vraag. Ik zou in elk geval meer willen bereiken dat we meer managers, meer leiders in Suriname kunnen zeg maar, onderwijzen en opleveren. Zodat zij in elk geval ook op hun manier ook weer een bijdrage zullen leveren aan Suriname, aan ons land. Dat is denk ik wat wij heel graag willen. En daarom hebben we gekozen voor onderwijs. Omdat zij een verschil kunnen maken in ons land. En als wij ze die kennis en die vaardigheid en straks zul je dat horen van een van onze kerndocenten, hun houding kunnen veranderen, dat ze moeten aanpakken, zal jij straks meer horen, dan zul je zien dat we daar naartoe willen gaan. Een hele andere denkwijze, aanpakken, noem maar op. En niet wachten en wachten en wachten, maar in elk geval aanpakken. Dan zul je dat zien dat we toch niet meer zullen wachten op iets dat moet gebeuren of op hulp, maar dat wij zelfs met nieuwe ideeën komen, innovatieve ideeën. Wat kunnen wij opzetten? Wat kunnen wij zelf doen? Waar zijn er markten? Welke markten kunnen we aanboren? Om ook, wij hebben een school opgezet, maar onze studenten hoeven geen school op te zetten. Zij kunnen een heel andere business gaan opzetten in de visserij, in de agrarische sector, noem maar op. Het is zo breed en je wordt zo breed opgeleid dat je gewoon van alles kan. Ik zie ook 2 docenten naast u zitten. Misschien kunt u even vertellen. Ja. Naast mij zit Reina Kolf. Ik zei het al, we leiden managers en toekomstige leiders op. Dat betekent je moet aan hun competenties werken. Wat voor competenties? Op welke wijze wil je dus aan hun competenties werken? Dat zijn gewoon, het is een leven lang leren, noemen we dat. Hè? Dus je bent continu bezig te leren. Maar hoe kun je jezelf leren om goed te leren en goed aan jezelf te werken? Daar zal Reina Kolf het over hebben. En onze andere kerndocent, een van onze kerndocenten, dat is Rishmir Ramjilal. Omdat ik al zei, we leiden managers op, we leiden leiders eigenlijk vormen we. En daarom is het zo belangrijk, zij zal het dus meer hebben over leiderschap. Wij zijn aan het eind gekomen van het eerste deel van deze aflevering. In het tweede deel zullen de kerndocenten jullie nader informeren over leiderschap en zelfmanagement die verzorgd worden op de HVS.